Dit is een ASMR-reclame. 27 november stonden we op het Friedhof in de Sint-Janskerk. 27 november, 7:30. Koop je tickets via onze socials. Hoi hoi. Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen. De tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Verbrei, Maastrichtse Kerken. We zijn er weer. Nieuwe aflevering. Nieuw onderwerp. Hoe komt het even op? Ik weet het eigenlijk helemaal niet. Comebacks, hè? Ja, de comebacks. Ja, en vooral Fabrizio komt terug. Of er heeft in ieder geval een nieuw leedje uitgebracht. Ja. Ja, wie denken we daarover? En wat huren we van de lui? Nou, ik denk dat het hartstikke leuk is dat hij een comeback maakt. Ik denk dat Maastricht en misschien wel zelfs Limburg daar nuts klaar mee is geweest met het ganse verhaal Fabrizio. Daar was hij uit niks is gestopt. Dus ik denk wel tot... Heel wat er vooral klaar met. Ja, en misschien wel ook de omgeving met me heen klaar met. Maar ik denk dat wat hartstikke leuk is dat er nieuwe muziek van hem al zo gaat uitkomen. Ook voor ons als DJ's. Een welkome versterking. Want laten we nu eerlijk zien, dat komt heel veel uit. Ja. Al Limburgse muziek. Maar niet alles is natuurlijk even bruikbaar voor feesten en partijen. Ja, voor even, Nee, ja, ik denk sowieso het Limburgse dat niet echt voor feesten en partijen is. Ik merk zelf dat als het hebt op een feest over, ja, weet je, we willen niet te veel carnaval, niet te veel, maar wel gaat Limburgs. Ja, als ze dan heen Maastricht zit, hebben ze Erwin, Beppie, Frans, Jontana, ja, Fabrizio en misschien nog van de shaking DJ's, maar... Maar voor het super is niet carnaval of zo. Nee, maar als ze het grootste... Nu af het weekend had ik inderdaad 2 keer toevallig 2 feestjes achterin, hoe ze de Soepers disco-trein wouden. Ja, dat zie je even ik ben in de café geboren, dat is zo'n nummers die ze zo al gebruikt. Maar voor de rest is alles carnaval gerelateerd, vind ik. En dat is met Erwin, met Beppie, met Frans. Er zijn nog maar een paar nummers die ze door het jaar heen gewoon blijven draaien. En met carnaval maken het niet goed wat ze draaien. Zeg maar, als ze... de ganse dag. Maar ik vond Fabrizio... die albums waren altijd top. Niet carnavalsgericht eigenlijk. Nee, precies. We hebben een hakken takken naar machines, maar de rest... nee, ga niet. Echt wel te draaien op ieder feestje, altijd. Ja. Dus, maar daarom hebben ze wel nodig, zeg maar. Voor de lui, zeg maar, die misschien gaat jonger zien of Fabrizio helemaal niet hebben metgemaakt. Of wat is Fabrizio voor een maan eigenlijk? Een typetje Fabrizio? Nou ja, gewoon net de maan achter Fabrizio. Goh, voormalig lid van Super. Bad Medicine, of heeft dat nog gedaan? Nee, wat het niet Dead Punk Society? Dead Punk Society, ja, dat was het. Ja, Bad Medicine is een stuk van Bon Jovi, ja. Ik denk een hele goede studioman. Creatief. Heel creatief. Muzikaal. Leuke teksten, kan echt goed zingen. Echt een hele goede zanger. En daarbij denk ik dat er ook op het podium gewoon heel sterk was. Maar is Fabrizio? Ja. Of is de persoon Fabrizio en Kevin is hetzelfde? Nee, het is niet hetzelfde. Nee, dat zijn twee verschillende lui. Ja, dat heeft dat wel heel goed gedaan. Ja, tot dat dan zo comfortabel dan is, hè, zo'n prug en een zonnebril op hebt. Ja, die kan ze natuurlijk toch zelf een beetje sturen wat ze wil verstoppen achter een alter egootje. Hè? Ja. Dus die kan ze weuren wie ze zelf wil. En de lui kennen die alleen maar als dat figuur op het podium staat. En als de bril en de zonne of de bril en die prug afgaat, kost niemand Fabrizio. Dat was onherkenbaar. En dus met Jontana is dat toch wel anders. Ik denk dat hij zit toch met zijn eigen haar op de bühne. Ja, alles is hetzelfde behalve de zonnebril. Behalve de zonnebril en uit de pak. En ik denk toch als hem door de stad loopt, tot er weinig herkend wordt. Denk ik, ja. Maar dat ken ik misschien niet goed genoeg voor. En misschien als hem kent, dan wel als hij een beetje op zijn verdeed. Maar ik denk niet tot iemand zegt, is dat nu Jontana? Nee, dat heeft Fabrizio, dat is 100% niet. Want die waren gewoon echt letterlijk een andere maan. Ja. En bij Jontana hebben ze dat volgens mij ook wel. Joh. Dat ze wel, dat niet iedereen, wat is Jontana of is dat Jontana? Ik denk dat ze dat ook niet, natuurlijk, wie meer lui hem nu in Maastricht natuurlijk kennen, et cetera. Maar ik denk dat Fabrizio wel extremer waren in de zin van echt twee verschillende... En is iedereen, zeg maar, alle artiesten spelen toch een bepaald typetje? Zeker, ik ben ook een ganz andere persoon als ik met Marco met de Chicken op paard ben, als tot ik nu hij zit, als tot ik thuis ben. Ja, de spel is altijd een rolletje. Dat is altijd get wat... anders is dan echt... ja, want ze wie op het podium staan, ben ik toesneed weer. Een stuk frontelijk op het podium. Ja, dat denk ik wel, ja. Ja, we staan gewoon leuk. Maar ja, maar dit is wel wat ze zegt. Dus de moest natuurlijk wel uitstralen, alsof het altijd leuk is. Ja, zeker.
En altijd blijven lachen. En ook al soms keer een half uur is echt lang door. Als de ergens op zijn optreden, de vlees is niet op te gemaakt, niet comfortabel. De vleesmachines waren ze een keer dat lui het niet heel erg waarderen wat ze des. Of dat ze het niet helemaal op een plek stes. Hoe het helemaal pas. Maar hebben ze dat dan als zanger van de Chicken DJ's of hebben ze dat ook als DJ? Als DJ heb je dat eigenlijk niet zo gehad. Hebben ze gewoon midden eigen, toch? Maar als DJ kun je natuurlijk ook heel breed uitdragen naar een salto wat mogelijk is. En met de Chicken DJ's is het lijntje wat we hebben met heel dun. Hè? Ja. Dit is wat we doen en is het dat niet leuk? Ja, en dan ga je met je voeten stond te raken en even een half uur zien we weer weg. Ja. En dan zie je ergens binnen draaien, dan moet die zuigen. Dus als iedereen binnen blijft en tot de avond heel breed wordt voor iedereen, dat iedereen het leuk vindt. En dat is het goede verschil natuurlijk tussen. Dus, nee, want dat ze zegt van, dan heb je toch een bepaald gezicht op, of wie zegt dat, een bepaald... wat ze net zag. Ja, maar altijd zuigen. De lui moeten aan die kunnen zien dat ze die het leuk hebben. Maar is dat niet dat ze DJ zijn? Oh, ik vind het wel namelijk. Tuurlijk, maar is het minder lastig. Ja, maar als je al een groepje van niet achter de DJ-tafel. Nee, niet. Nee. Maar je krijgt dat wel van leuk. Wat een struik. Ja. Van, weet je, let's hadden voor iemand. Of, dat is wie veel. Ook zeer regelmatig. Ieder natuurlijk veel broeloften. En ik kom eigenlijk op elke broeloft komen ik of mijn collega's steeds een andere DJ tegen. En het is zo belabberd, het niveau van de DJ's. Echt hoor. Het is alsof een Timmermans liet stukken. Zo slecht. Ja, maar ik vind het lastig om dat uitspraak nee, maar hoeft gewoon niet te doen. Maar dat is echt zo over en we kregen daar wel eens feedback over of zo. Het is echt slecht. En dat is een verademing. En dan niet tot Gerrit zegt, maar dan nu je nog een aantal collega's. Hè, en als ze die tegenkomen tot ze wet, oké. Het is een leuke avond. Het is gewoon een leuke avond. Dat is zo belangrijk. Ja, maar dat is ook denk ik wat veel willen uitstralen. Maar dat is niet alleen maar wat ik als DJ wil uitstralen, maar zo ben ik ook als persoon. En soms is er nog net niet de Spotify-reclame tussen de liedjes ook. Ja, of de huurs bij af en toe bij DJ's. Het is inderdaad... let ook een broer of ons met Chicken DJ's optreden. En dan vallen me eigenlijk... Ik vind het laatste om te zeggen, maar vallen me echt letterlijk mijn schoen uit. Hoe was dat? Ja, ik ga het niet zeggen. Nee, grapje. Maar dan vallen me letterlijk mijn schoen uit over wat er gebeurt achter de DJ-boot. Oh. Vooral onder de DJ-boot. Nee. Zeg het maar. Nee, maar de meneer op, dan als DJ iets zou het nuts willen doen. Nee, maar als ik dan voor mezelf spreek, en ik denk dat ik ook een beetje van Marvin spreek, ik probeer altijd wel, als ik binnen 3 uur wel van minimaal een 7,5 te gaan. Lieger bestaat gewoon niet. Nee. Als, tot leuk zeker hebben. Niet. En dan heb je dingen in een mindere avond gedraaid, dus ik vind een 7,5 gaan. Maar dan, is er niet meer uit te holen. Ja, precies. Alleen dan sta ik daar op die dus meerdere keer voorkomt ze als binnenkomen zodat ze bij dezelfde ding zo. Dat wordt een lastige. Ja. Maar dan zussen er iemand achter die knups en denk Maar dit is ook wat ik vind. Hè? Maar mix lekker. Sorry, terug tegen de regel. Hè. Maar sommigen doen nog echt. Maar dat is niet het belangrijkste voor bij een broelof, echt niet. Nee, maar sommigen doen ook echt tot dat totaal niet past. En dan denken ze nou, als ik dat dan die schuiven even tegen liekertietje van onder naar boven schuif zo, dan deed er maar even pijn met, want dan kun je er vandoor. Het is een gevoel van hoppakee. Ik kippenvel wat ik anders zou kunnen. Ja, oké, het is wel een leuk liedje. Dat gewoon voor. Ja, maar kijk, die seks wel, hè, dat is niet het belangrijkste van een broelof. Kijk, maar los van welk feest, maar we doen veel broeloften, dan denk ik van, ik wil juist dat de lui denken, kut, ik ken niet naar de wc, of shit, ik ga geen drinken hoor, dat ze me geheim maken, want ik wil niet van die dansvloer af. Ja. Dus dan vind ik die mix, en die mix kent ze zeggen, nou de beatslappige gelijk, of de soort muziek, en als ik dan met lui samen zit, dan zeg ik, weet je, sommige platen, die kapsen naar couplet refrein, door naar de volgende, en sommige moesten gaan zo te lopen. Maar ik hou heel erg van de lui verrassen. Want dan denk ik, gek, dit, en dat, en en zo. Dus voor mij is het niet een avond pleetjes draaien, maar het is echt een avond gewoon entertainen op de zin van, het zijn 5 uur of zo, wat voor draaien. Maar ik heb niet vaak het idee dat ik 5 uur aan het draaien ben. Want wat ze zegt, de straals uit, wat ze plezier. Het plezier. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. En maar jongens, je zit zo gewoon met die tweeën. Dat hoeft er niet te ontkennen of zo. Maar iedere keer... Nu hadden we ook een broerlof, hè. Boegwaar. Ja. En dan hebben we ook wel eens oogcontact van, kut. Ja, ik huur wat ze wil, zeg maar, tot ik dat kan waarderen. Ik hou daar echt van. Ja. En toen met die gaar, je zit gewoon oprecht heel erg goed. Maar het leuke vind ik ook, we hadden let's een broerlof, komen de Chicken DJ's. En dan weet ik, oké, ik moet opbouwen. Maar ik moet er nog niet overheen gaan. Want zie komen, zie gewoon
En vanuit daar kan ik doorbouwen. Weet je? Maar dat is natuurlijk ook... Dan moest wel mee bezig zijn. Ja, Yo, vind ik al wel. zeg dat ik een broerlof wel voorstander ben tot een artiest kan optreden. Want ik wil niet zeggen dat ik de zaak aan de gang krijg, helemaal niet. Maar het breekt wel even lekker zo'n feest. Als Erwin komt, dan weet je gewoon daarna is precies, het dan gewoon is het gaas. een half uur. Dan gaat het nog een keer een stapje weer. En dan is het als DJ zijnde echt makkelijk om zo'n En ik kan half ze uur, dan opbouwen. Maar wie afgelopen week had ik Santana. Dat was de opening. Die zong een nummer. Die haalde toen het broedspaar binnen. En toen deed je nog 2 nummers. En toen was die avond aan. En die is niet meer goed gegaan. Ja, Dat is precies. eigenlijk Maar al, dat weet je moest wel. wel, Dus dat is ook super vet. Maar ik vind het ook chic om zelf gewoon die avond Ja. op te bouwen. Maar er moest ook rekening houden, vind ik, met een artiest. En Verano had toevallig laatst erover. Hij heeft natuurlijk een paar jongens wat vuil met Nederlandstalig en zo. En dan zei Michel eens van, ja, weet je, soms hebben ze dan dat die nummers wegkapen, wat zich dan normaal ook draait. Maar ik denk dat veel breder zien en veel creatiever Toevallig kennen ging in zien. de DJ-app daar ook weer, hè? Ja. In de WhatsApp-groep met allemaal discjockeys van Nederland. Maar toch is dat wel een punt. Ik vind die Hollandse artiesten wat in het zuiden optreden ook allemaal echt top. En vooral degene die, laten we gewoon Guus Niesing, echt geweldig wat de gast deed. Zeker. Hij is in een jaar tijd van onbekend naar denk ik een van de meest geboekte Limburgse, Hele leuke gast ook. maar Limburgse artiesten gegaan. Maar het is als DJ zijnde toch lastig als we hem kunnen optreden. Want Ja, hij deed en, echt, Engelbewaarder echt en alle dit hitjes en- in een half uur. En dat is zijn goed recht, ja. En dat deed het hartstikke goed. Een superleuke artiest. Maar al die hitjes, wat die, en natuurlijk is het repertoire breder als het half uur wat hem zingt. Maar dat deed wel de knallers van het moment Nederlandstalig. Zingt dat ik een half uur weg ga. Nee, Maar mag je dat dan niet 2 keer doen? Of hebben we een Tuurlijk, maar Engelbewaarder? daarna wel. Maar als je weet dat Guus Niesing hem opdraaien, gewoon ik niet die platen draaien wat hem zingt. Ook als je niet zien platen, Nee. maar de best wel zo collegiaal naar elkaar toe, Ja. tot ze die platen niet gaan draaien. Ja, oké. maar Dat is ik toch zou de ze de artiestenleuk. voornuits draaien, maar daarna zou ik zo niet meer draaien. Lictron. Nee. Lictron. Als die hem 9 uur komt naar de openingsdans en een Dan- kwartier voor 1 zo niet vraag zo. nog een keer de Ja, Engelbewaarder bijna de aan. gasolina machine. Ja, maar dan wij, krijg je hem nog een keer. Ja. bijna de gasolina was een nummer, maar die probeer ik allemaal gewoon één keer op Maar de ik draai avond. ook nutsdubbel weer Nee. platen. Nee, Jongens, nee, we hebben dat, nog een kleine 2 minuten. 2 minuten. Maar joh, Jongens, een kort liedje. liever een nummer maken met Fabrizio of met Frans Teunis? Ja, met Frans Teunis heb ik al diverse nummers opgenomen. Die heb ik met Frans Teunis ook gedaan. Ja. Met Fabrizio heb ik al een keer samengewerkt met een remix van Chiques Mich Dat. Maar ik zou dat nu toch kiezen. Maar met Frans heb ik echt al regelmatig het gedaan. Dan zou ik toch kiezen. Ja, ja, is voor, klaar. laat me maar een keer een nummer met Fabrizio maken, ja. Ja, zeker. Ja. Nou, het is natuurlijk leuk als ze met iemand nog niet eigen nummercups gemaakt. Ja. En met degene dat te doen. Ja, Fabrizio Ja, is nummer natuurlijk... opnemen, hè. Oh, nummer opnemen. Ja, Zet dat ja. daar? Ja, zet nummer maken. Ja, dan is het Frans. Nee, ja, leuk. Nee, ik Maar zou je zit dan- toch in het Frans, Als je, hè? als, je, Ja. als je moest kiezen tussen Frans Teunis en Fabrizio op dit moment, en met mijn historie, zou ik voor Fabrizio kiezen. Die? Ja, ik heb nog niet zo'n nummer. Ja, heel som, maar met Kevin heb ik vroeger mijn enigste single gemaakt. Alleen toen heeft Kevin dat geproduceerd en niet als Welke Fabrizio, was dat? zeg maar. Van de Kelly Family. I can't help myself. Heet dat niet? Nee. Nee, dat ging toen niet. Nu gaat dat van alleen. Maar toen had ik dat nooit met. Help mezelf. Nou ja, dat was de grap. Ja, ik snap dat. Maar jongens, het teken zit Oh, erop. dat gaat Het snel, teken hè. zit erop. De remix trouwens, even nog iets snel. We hebben veel nog een remix van gemaakt. En Van die corona. nummer. Ja. En corona. Oh, is dat Je die? zal het echt wel chic, je kunt zijn onderin zetten. Ja, leuk. Ja. En het staat ook op Spotify. Ook Spotify. Oh, dat is DJ een- Marvin, Can't Help Myself, DJ Michelle remix. Ja, sponsored by Easy Toys. Easy Toys, ja. Can't help Enfin, myself. we zien... En die groetjes aan Fabrizio. doei! Ciao.